Hey Herman, zullen wij nou toch gewoon nog kunnen schaatsen na 5 jaar? Ach, tuurlijk wel, Branda. Ja? Jij van de brandweer? Kom op, schat. High five! High five! IJs, ijs, we gaan weer schaatsen! Er stond hier altijd een markt en daar had altijd toch stiekem een beetje voorrang. En nu is de markt verplaatst en nu hebben we ijs en dan kunnen we schaatsen. Vanavond komt de brandweer weer, dus dan kunnen we maandag schaatsen. Woehoe!